Zeeuwen ergeren zich aan toeristen. Het is dinsdag 28 juli. Dit is Zeeland Nu. Het zijn er te veel en ze houden zich niet aan de regels. Nieuwe besmettingen, vooral in de grote steden. En welke kies jij? Fashion of functioneel? Dag dames en heren. Veel ergernis en verontwaardiging in Zeeland over toeristen. Omroep Zeeland heeft een online enquête gehouden. Bijna 4.500 mensen vulden die in. Dat is niet helemaal representatief, maar geeft wel een duidelijk beeld. 2/3 van de Zeeuwen vindt dat er te veel toeristen in de provincie zijn. En dat ze zich niet goed genoeg aan de coronamaatregelen houden. Ze zijn waarschijnlijk losgelaten hier ook. En dan denk je van, nou ja, in het buitenland geldt dat allemaal niet meer voor ons. We moeten het toch hebben over de Duitsers, ja. Die gaan hier bijvoorbeeld ook met hele gezinnen de winkel in. En als het moet, dan nemen ze met z'n zessen allemaal een karretje. De winkel is niet zo groot en ze staan maar een beetje om zich heen te dralen. Laten het karretje staan en gaan vervolgens toch nog aan de loop. Ja, ik erger me eraan, ja. Houden ze zich aan de 1,5 meter? Nee. Heb je er wel eens wat van gezegd? Ik zei, kunnen jullie als het niet 1,5 meter houden? En wat zeiden ze toen? Ze zeiden, ons weet niet wat het betekent. Collega Saskia Everaars is hier. Ja, Saskia, waar ergeren de mensen zich nou vooral aan? Ja, het komt al een beetje naar voren. Maar het winkelend publiek, daar regent het echt klachten over. En dan gaat het met name waar die mevrouw in het filmpje het over heeft. De supermarkt waar mensen met het hele gezin naar binnen gaan. Maar dan heb je het ook over de winkelstraat waar mensen samenklitten. Geen afstand houden, soms tegen je aanlopen. Ja, dat vinden mensen heel erg storend. En op 2 staan de jonge gezinnen die zich niet aan de coronaregels houden. Ja, nou is er in de enquête ook gevraagd naar de herkomst van de betreffende toeristen. Wat komt daaruit? Ja, het is heel vervelend, maar het zijn de Duitsers. Ja, de Duitsers die worden door meer dan 3/4 van de mensen worden die genoemd dat juist hun gedrag echt een probleem is. Op nummer 2 staan de Belgen. En het zijn juist de Belgen en de Duitsers die er in hun land eigenlijk andere regels op nahouden. Vaak toch strenger. Ja. De mensen die ik heb gesproken zijn zich van geen kwaad bewust. Weet u wat precies de Nederlandse regels inhouden? Heeft u zich daar op voorhand in verdiept? Ja, ik had de regels in van België. Dus ik denk dat dat ongeveer dezelfde regels zijn. Minder streng, denk ik wel. Ich denke, in Deutschland muss man ja in den Supermarkt mit einem Mundschutz gehen. Das ist hier anders und das macht die Leute vielleicht ein bisschen leichtsinniger. Ja, dass man dann schneller denkt, ja, es ist ja hier nicht nötig, dann lässt man auch die anderen Regeln vielleicht schneller. Ja, en wat daaraan te doen was ook een vraag in de enquête. Ja, dan zeggen toch veel mensen dat ze meer bekeuringen willen. En een andere opmerking of de andere reden die ze hebben ingevuld is dat mensen toch gedwongen verspreid moeten worden op het moment dat het toch te druk wordt op die plek. Ja, en dan zijn we er nu misschien nog niet eens. Wellicht komt er nog wel een tweede coronagolf aan. Dan wordt het weer heel anders. Ja, dan wordt het weer heel anders. En ook die vraag hebben we gesteld. En dan zeggen toch wel de meeste mensen dat toeristen dan maar gewoon helemaal niet meer naar Zeeland moeten komen. Oké, welk percentage zegt dat? Ja, 3/4 geloof ik. Het is echt, dat is hoog, ja. Het is echt heel veel. Nou, en als mensen alle uitkomsten willen lezen, moeten ze op de website zijn. Hè? Dank je wel. In de afgelopen week zijn 43 Zeeuwen besmet geraakt met het coronavirus. Dat zijn er 4 minder dan vorige week. Er zijn geen mensen opgenomen in het ziekenhuis. De meeste besmettingen zijn nog altijd in Goes, maar het zijn er nu 13, terwijl dat er vorige week 35 waren. Daarna volgt Middelburg met 12 besmettingen. Ja, en naar schatting duizenden Zeeuwen met een broze gezondheid komen door het coronavirus nog steeds niet of nauwelijks buiten. Mevrouw van der Maas uit Burghaamstede is een van hen. Zij is in de afgelopen 5 maanden 1 keer de deur uit geweest, naar een barbecue bij haar zoon. Voor een vrouw van 83 jaar oogt ze nog kwiek, maar mevrouw van der Maas heeft heel wat gezondheidsklachten. Als ik besmet word, dan ben ik de pineut. Mensen die komen overal vandaan. Ze komen uit Duitsland, ze komen uit België. Overal zit het. Nee, ik ga niet straat op. Ze woont in het centrum van Burghaamstede en ziet van dichtbij dat de coronamaatregelen daar niet goed worden nageleefd. Er zijn mensen dat ik denk, ja, je hebt er toch echt lak aan, hè. Ik bedoel, maar dan lopen ze gewoon zo veel als hij. Gewoon ronduit zo foep te niesten.
En dus zou ze, zelfs als er medische mondkapjes beschikbaar worden gesteld voor ouderen, lekker binnen blijven zitten. Want je hebt ook handen, je hebt kleren. Maar je neemt het ongemerkt toch mee. Nee, ik zou het niet doen. 1 op de 5 bedrijven in de recreatiesector heeft moeite om genoeg personeel te vinden. Zo blijkt uit een onderzoek van het kenniscentrum Kusttoerisme. Zelfs tijdens de coronacrisis waren er veel mensen nodig. En nu met de huidige drukte is het personeel bijna niet aan te slepen. Toch kwam uitzendbureau Randstad pas met een omscholingsadvies voor horecapersoneel. Onzin, zeggen ze in Zeeland. Omscholen voor horecapersoneel alsjeblieft niet, want we hebben ze keihard nodig de komende jaren. Voorlopig zijn er voldoende baantjes in ieder geval. En misschien meer baantjes dan goede werknemers. Ik denk eerlijk gezegd dat de jongens en meiden die vandaag de dag in de horeca werken en die een horecahart hebben, dat die ook in de horeca willen blijven werken. Nee, in Zeeland zijn ze nog niet overtuigd van het nut tot omscholen van het horecapersoneel. Zoals landelijk wordt aanbevolen door Randstad Uitzendbureau. Door de coronamaatregelen zijn er misschien minder klanten, maar er is toch meer werk. Maar wat je ziet is dat er veel meer werkzaamheden nodig zijn. Veel meer schoonmaak bijvoorbeeld. Elke plaats waar een gast gezeten heeft, als ze opstaan, moet de stoel weer schoongemaakt worden, de tafel weer. Dus overal voor dat soort extra handelingen is extra personeel nodig. We ontvangen de mensen aan de poort. We stellen een aantal vragen rondom de gezondheid. We laten de handen ontsmetten. Het ontbijt bijvoorbeeld hebben we nu 3,5 keer zoveel mensen voor nodig als voorheen. Medewerkers. Het tekort aan personeel was voor corona al hoog. Nu er volgens het UWV veel werklozen bijkomen in de horecasector, zou dat inhouden dat er voldoende mensen beschikbaar zijn. Maar dat blijkt niet overal het geval te zijn. Dus ik hoor het overal wel dat het nu toch weer een probleem is om weer goede mensen te krijgen. En vooral goede mensen. Je hebt hotels die zeggen, ik heb medewerkers over, want ik heb nog niet voldoende gasten in huis. En je hebt bedrijven zoals het onze, die al meteen 100% vol zaten eigenlijk, die gewoon echt nog heel veel goede medewerkers kunnen gebruiken. Ze hebben een aantal vacatures openstaan, maar die nog steeds onvervuld zijn gebleken. Inmiddels ziet ook uitkeringsinstantie UWV dat doordat de toeristenstroom weer op gang komt, de werkloosheid in de horeca rap afneemt. En legt daardoor de aanbeveling van Randstad tot omscholing naast zich neer. Wij zien dat bedrijven staan te springen om horecapersoneel, ondanks de coronaperikelen. En adviseren dus zeker niet actief tot omscholing uit die sector. Werk genoeg dus, maar de ondernemers houden wel een slag om de arm als het gaat over de toekomst. Laten we ook heel eerlijk zijn, het merendeel van de bedrijven in de horeca bestaat gelukkig nog op dit moment. Ik denk dat de grote klap pas gaat komen in de winterperiode op het moment dat we de buffers die we in de zomer opbouwen nodig hebben. Het kan ook nog zijn dat er nog eens een lockdown komt. Ik hoop dat ze het dan anders aanpakken. En mocht dat zo zijn, ja, dan wordt het natuurlijk een drama. En dan snap ik wel van, nou ga je omscholen. Het blijft dus afwachten of het advies van Randstad aan de Zeeuwse horecamedewerkers voorbarig is geweest. Voor veel Zeeuwen is het nog onwennig, het dragen van een mondkapje. Toch zal je er steeds vaker een nodig hebben. In het openbaar vervoer natuurlijk, maar ook bij bezoek over de grens. Modeontwerpster Lara Zwaan uit Biggenkerken maakt mondkapjes met een printje om er een beetje een fashion tintje aan te geven. Maar is dat wel wat voor Zeeuwen? Tegenwoordig zijn mondkapjes niet meer uit het Zeeuwse straatbeeld weg te denken. Je hebt hele bijzondere mondkapjes, maar je hebt ook de standaard, zoals deze. Kiezen Zeeuwen voor functioneel of kiezen de Zeeuwen voor fashion? En hoe veilig is zo'n mondkapje nou eigenlijk? Als jullie dan zouden moeten kiezen, fashion of functioneel? Nou, ik denk dat ik wel voor fashion zou willen gaan. Ik ben sowieso praktisch en functioneel van aard. En zoveel met openbaar vervoer reis ik niet, dus dan ga ik toch voor de keer voor het praktische. En dan kies ik voor de blauwe in dit geval. Nou, ik vind het printje ook wel leuk eigenlijk. Alleen moeten er meer bloemetjes op. Nee, functioneel. Ja? Moet functioneel zijn, ja. Fashion maakt niet uit? Nee. Kapje met een printje. Waarom? Want die zijn mooier. En kijken jullie dan nog naar hoe veilig is het nou? Niet zo, om heel eerlijk te zijn. Omdat ik heb gelezen dat het ook niet zoveel effect heeft, een mondkapje. En dat het meer een schijnveiligheid is. Maar schijnveiligheid of niet, de mondkapjes zijn wel verplicht in het OV, vliegtuigen en touringbussen. Modeontwerpster Lara Zwaan speelt daarop in. Ze maakte in coronatijd al honderden kapjes. Nu ben ik het steeds meer aan het uitbreiden met duurzame materialen en hergebruik. En toch iets meer modieuze items ook aan het maken. En
Nou ja, nu sinds kort ook met mondkapjes bezig. Het is gewoon geen medisch mondkapje, dus het is in die zin, het kan geen 100% veiligheid garanderen. En dat is in die zin ook van het RIVM bekend. Aan de andere kant zijn er vast ook mensen die dit wel leuk vinden. Daarom vind ik het ook wel leuk om toch het een beetje speels en met leuke stofjes. En ja, het gewoon aan die zin een beetje een vrolijke kant te geven, terwijl het eigenlijk toch wel een heel serieus iets is. En dan goed over je neus en je mond, dat die echt alles afschermt, want anders schiet je er nog niks mee op. Ik doe het beste wat ik kan met mijn katoenen stofjes en in die zin duurzaam en hergebruik. Maar ja, het is algemeen bekend ook dat het is niet medisch, dus dat blijft ook zo. Daar kan ik ook niks aan veranderen. Dus daar ben ik wel zo eerlijk in. Volgens het RIVM beschermen zelfgemaakte mondkapjes heel beperkt tegen besmetting. Houd daarom altijd 1,5 meter afstand. Yes. Kijk, een libelle met een glimlach, met een beetje fantasie. Een afwisseling van zon en wolken vandaag en er stond aardig wat wind, vooral aan zee, maar dat deerde deze zwemmers niet. Morgen een droge dag met flink wat zonnige perioden. Dan nog temperaturen rond de 20 graden, maar daarna wordt het warmer. Zometeen Trots op Zeeland, met een hoofdrol vandaag voor politiehond Rex. Politie, staan blijft onderin gezet! Stel! Ja, dat lijkt mij dus echt doodeng. Afijn, dat is zo in Trots op Zeeland. En mij ziet u morgen weer bij een nieuwe Zeeland Nu. Tot dan, fijne avond.